Een ruimerbad in de bakmoel. Ja. Ik weet of dat nog weet wat een bakmoel is. Ja. Vroeger wordt er al deze erin gemengd. Dat wordt in een houten behälter, als je zo, en dat wordt, ja, er wordt erin gebakken. Wordt er deze gebakken, waar je meer gebakken wordt. Ik kijk op de tump, daar woont de tante die erg ruimer houdt. Die schikte haar mens, en dat was om een jaar, naar de dokter vragen wat ze dan door doorkoos. Zo wordt het billiger als wenn die zelf naar de dokter gegangen werd. De dokter zei, ihre vrouw moest heiße bäder nemen. Toen was je gaat door, weil ze geen badewan houden. Ach, dacht ze zich, ik brauch de bakmoel. Da wird die ons vat jood rein. Ze mocht in een grote ketel water, heet, op de berenklauw. Jaarde die kinger onder mens uit het huis, ding zich de kleren uit en zat zich in die bakmoel. En dat lekker warm water, dat ding haar zo richtig jood. Van kop bis voet had ze zich jood gebaad, bis dat water avond koud te werden. Wie ze nu uit die bakmoel wel rood schavelen, rutschte ze immer weer uit. De oude deeg en die mol was opgewekt. En dat was nu zo laat wie schmierzeep. Die nood van zeef wordt immer groter. Wie ze zich niet met de helpen woos, toen reep ze op haar nabber. Dat was een jonggezel, om hulp. De hoort dat schreien, sprong jou over het murken en wil zeef helpen. Zeef, zo braaf wie ze was, schamde zich dat erg dat ze zo naks was. Die meende al dat ze zich dat biechten moest, wenn ze zichzelf bekijken had, wenn ze naks was. Volle nood riep Zeef, Willem, kijk een andere wees en pak me gewoon niet aan. Van de damp in die keuken besloeg Willem zijn bril. Hij zag Zeef maar door in een schimmer. Willem grunzelde en zei, Zeef, ik doe dich niks. Houd dich ganz stief. En toen kipte hij die mol met die Zeef om. Zeef lag op de leemboom in de keuken. En Willem, die mocht dat er voet kwam.